Nou moet zijn het lekker aan December. Maar is die kus gevaarlijk? Ja, ze voelt dat ze moet remember. Nou kan ze moet sick, bro. Pino is een eagle. Nou kan ze moet sick, ik is wacht zoals een eagle. Hoor ze moet aan geloof van. Het zijn niet eens weten. Ik is gevaarlijk, bro. Ze weet met boeken kan je niet reden. Ik is Pino zit die klom. Maar dan moet op spitten. Hoor boeken is een koek, maar ze kan het niet reden. Hoi, hij is een punchline. Het zijn niet weten. Ik is een Pino, bro. Ga vragen weten. Want mijn flow is zo gevaarlijk. Een schip is creepy. Ga niet op mijn leven, kom mijn bro. Ze weet en hij zegt, ga niet voor mij, nou kan niet vreten. Hoi, dus man niet te fans, dat doet me koppen. Die Pino zie mijn broer, ik kan loop uit die blokken. Want dan kan niet nieuw is. Ze kan niet eens rip. Ja, dat moet de man, ze weten, na je vriend, je voet tussen niks. Zo, hoe ga ik aan stop? Allemaal weten, die is legendary, fucking van die klok. Ga niet op, niet goed, man, hoor dat ja, man, niet op pops. Van hem nog weten, als ik begon te rippen, ik ging niet eens meer op. Kulo man, dan binnen kan ik gun. Die mannen voelen zo, maar als ze net niet schoppen kunnen. Ik is Pino, zie mijn broer, hoor mijn bruin niet aan lijken. Bruin niet aan lijken, mijn bruin is een klein hooi. Brave in zoinen, waarom moet ik gebitten? Ze kopen ik afgehaald, zoals een rittel. Maar wat wil ik nog praten, broer, ze weten, nou ik doe het. Maar is niet eens gevaarlijk, als ik een Pino zien noemen. Die is ik van die kleine broer, ze weten, die is ik hem. Maak je langje broer, wat ik weet, toch eerst keer je punt. Dan wordt zij nog van je praten, broer, met jou op een lijn. Alle weten, die is Pino, moet was ik op de kei. Ja, zit me uit de broer, ze weten, die is in uiters. Ze weten, nou je moet zien, poosje, maar hoe op een stuiters. Dan kan ze moeders luisteren, broer. Ik is nou van as, maar hoe moet ik maken? Ik is waarom mensen hier, ik gebruik mijn jas, maar daar je als je zoen. Ik is die beste ripper, wat allemaal nog aan gaat gloeien. Maar ze moet weten, broer, ik wil niet daar gaan kiezen, broer.